Dijk Perkpolder ernstiger vervuild dan gedacht. Het is vrijdag 16 april. Dit is Zeeland Nu. Vliegas oorzaakt vervuiling grond. Marathon weer afgelast, maar organisatie geeft niet op. En Shari houdt zich staande in een mannenwereld. Goedenavond. Hulst moet onmiddellijk maatregelen nemen om de verontreiniging in de dijk van Perkpolder niet verder te laten verspreiden. Dat eist de advocaat namens omwonenden van de dijk. Een damwand of het helemaal afgraven van de dijk is noodzakelijk, volgens een onlangs verschenen rapport. Hier in de zeedijk bij Perkpolder is verontreinigde grond gebruikt. Verschillende rapporten geven aan dat de vervuiling zich verspreidt. Vervelende stoffen zoals chroom, benzeen, arsen en vanadium sijpelen door de dijk heen naar bijvoorbeeld deze sloot. Landbouwers en omwonenden maken zich zorgen over de mogelijke effecten van de vervuiling. Beheerder van de dijk, Rijkswaterstaat, heeft tot nu toe de situatie laten monitoren. De advocaat van de landbouwers liet via de rechter een onafhankelijk onderzoek uitvoeren om erachter te komen of dat voldoende is. Dat is niet zo. Dat heeft de Raad van State al eerder bepaald. Dat alleen monitoren is onvoldoende. Je moet echt maatregelen nemen om de verontreiniging tegen te gaan. De onderzoeker concludeerde dat er in de grond zogenaamd vliegas is achtergebleven. Een stof die bij kolenverbranding vrijkomt en in de schoorsteen wordt opgevangen. Dat hoort niet in schone grond. Dat vliegas, dat is dus iets kunstmatigs. Vandaar dat het bodemvreemd wordt genoemd. Het bestaat namelijk uit glazen bolletjes voor een groot deel. En in en aan die glazen bolletjes, daar zitten verontreinigende stoffen. Dat betekent dat die via het grondwater kunnen deze stoffen zich gaan verspreiden. Inmiddels is ook duidelijk dat niet overal onder de grond zich een waterremmende laag klei bevindt, zoals eerder werd gedacht. Hier onder mij is zelfs helemaal geen klei. Volgens Theo Edelman brengt dat een risico met zich mee. Dan kan dat water veel sneller weg en dan kan de verontreiniging zich er dus ook sneller verspreiden. Omdat de dijk in de gemeente Hulst ligt, wil advocaat Hurgner dat die Rijkswaterstaat opdraagt maatregelen te treffen. Handhaving houdt in dat er echt daadwerkelijk maatregelen worden genomen. Dan moet je ofwel denken aan damwanden plaatsen, op zijn minst. Maar nog waarschijnlijker is dat de hele dijk uiteindelijk weg moet. Weghalen wordt een dure klus. In de provincie Utrecht bij Bunschoten wordt op het ogenblik een dijk afgegraven waar vergelijkbare grond in zit. Geschatte kosten 34 miljoen euro. Hurgner begrijpt dat dit een draconische maatregel zou zijn, maar zet gezondheid op de eerste plaats. De mensen daar, de boeren, maar ook omwonenden hebben gewoon het recht op een schone leefomgeving. Rijkswaterstaat heeft doelbewust vanuit bezuinigingsoverwegingen gekozen voor deze minderwaardige grond. Dan blijkt die minderwaardige grond nog eens slechter te zijn dan wat men al dacht. Ja, dan moet men maar op de blaren zitten. Met het handhavingsverzoek van advocaat Hurgner is dit dossier in een nieuwe fase terechtgekomen. Een krankzinnig bedrag uitgeven om deze grond weg te halen is voor Rijkswaterstaat natuurlijk een nachtmerriescenario. Maar de grond laten liggen en niet weten wat er nog allemaal uit kan sijpelen, zal de omwonenden daar slapeloze nachten bezorgen. En inmiddels bemoeit ook het Openbaar Ministerie zich met de zaak. Het OM heeft een strafrechtelijk onderzoek ingesteld tegen het afvalbedrijf dat de grond heeft gereinigd. Met een videoboodschap aan alle Zeeuwen willen de burgemeesters iedereen een hart onder de riem steken. Van Katzand tot Sint-Philipsland. En van Westkapelle tot Rinland. Wij zijn trots op jullie. Met de coronamaatregelen die steeds worden verlengd, merkten de burgemeesters dat de rek er wel een beetje uit is bij de Zeeuwen. Het is een tijd eigenlijk wel even voor een boodschap. We merken dat de mensen er een beetje doorheen zitten. Zowel de mensen die bezig zijn met de zorg, maar ook ondernemers, iedereen die een steuntje bijdraagt, politiemensen, handhavers. Laten we nu nog eens even de schouders eronder. We staan allemaal achter jullie en we willen jullie een steuntje in de rug geven. We zijn 1,5 meter van de eindstreep. Samen komen we er. Houd vol. De skatebaan in Middelburg gaat vanaf 1 mei weer open. Totdat er een andere locatie voor de baan is gevonden. Dat heeft de gemeenteraad besloten. De skatebaan is sinds januari dicht vanwege geluidsoverlast. Het college van BMW kon geen goede oplossing vinden om de overlast terug te dringen en wilde de baan daarom ook weghalen. Dit tot onvrede van de raad en de skaters die met een petitie ruim 13.000 handtekeningen verzamelden. Veere is de startplaats van de tweede etappe van de ZLM Tour.
De wielrenners fietsen vervolgens naar Goes. Met de bekendmaking van Veren is het Zeeuwse verloop van de meerdaagse wielerwedstrijd bekend. De Tour start op 9 juni met een sprintetappe tussen Wemeldingen en Capelle. En op 13 juni gaat de slotetappe dan vervolgens van het Brabantse Maden naar Rukven. Middelburg wil nog niet meebetalen aan de nieuwe Zeeuwse marketingorganisatie, de opvolger van de VVV. De gemeente vindt de deelname te duur en zet vraagtekens bij de effectiviteit van de organisatie, die zowel toeristen als nieuwe inwoners naar Zeeland moet trekken. Maar het college vraagt zich onder meer af of er wel nieuwe inwoners aangetrokken moeten worden, zolang er niet voldoende huizen zijn. Als vrouw in een mannenwereld is Shari Netteb een vreemde eend in de bijt. Maar het was voor haar al vroeg duidelijk dat ze schilder zou worden. Het is haar immers met de paplepel ingegoten. Het is geboren toen ik al heel jong was. Mijn vader was namelijk ook schilder. En niks is zo interessant als wat je vader of moeder doet. En zo ben ik eigenlijk al heel jong meegerold in het vak. En ik vond het altijd leuk en alles knapte op. En ja, dat had ik eigenlijk al vrij snel door dat ik gewoon ook heel graag gewoon mijn stempel hier in Vlissingen en omgeving wil achterlaten. Ze heeft dan ook veel geleerd van haar vader. Ik heb ook wel gewoon een opleiding genoten. Maar ja, alle kleine trucjes en tricks, die heb ik toch wel van mijn vader gekregen. Hierboven kun je een aantal zeehelden zien. Dit zijn eigenlijk authentieke houtsnijwerken van de balklagen. En toen ik ze aan ging raken, viel de helft eigenlijk uit elkaar. Dus hier heb ik echt veel uitdaging aan gehad in de zin van het restaureren. We hebben namelijk al die gezichtjes opnieuw met epoxy hersteld. En ik denk dat je er weinig meer van ziet. Hoe wordt er nou op jou gereageerd als jij aankomt lopen op een bouwplaats waar er toch vooral mannen rondlopen? Ja, heel verschillend. De mensen die me al kennen, die zijn natuurlijk gewoon goed lachs. Maar soms is het ook wel dat ze toch even kijken van waar blijft de baas. En de baas is er dan al. Dus meestal als ik begin te praten over wat ik ga doen, dan hebben ze ook wel door. Dit is wel echt een vakvrouwtje en ze verstaat haar werk wel. Wat is nou het moeilijkste aan het schilderen van een deur? Ja, de condities moeten eigenlijk goed zijn. Het mag niet te hard waaien, er mag niet te veel wind staan. Ja, ga zo maar door. Er zijn eigenlijk meerdere factoren waar je rekening mee moet houden. Ik zou zeggen, een deur is een deur en een lakje verf is een laagje verf. Daarom ben ik ook de schilder. Shari kan de concurrentie met haar mannelijke collega goed aan. Al heeft ze zo haar eigen manier om te bepalen of het schilderwerk af is. Zodra ik mijn haar weer kan kammen in de deur, dan is het voor mij oké. Bij het aflassen vorig jaar waren de ogen van de organisatie van de Marathon van Zeeuws-Vlaanderen gericht op dit weekend. Maar corona is er nog steeds en dus kan de marathon voor een tweede keer niet doorgaan. Toch is de organisatie niet bij de pakken neer gaan zitten. Het is even wennen van een drukke finishstraat in Hulst in 2019 naar de stilte van nu in het natuurgebied Eiland van Meijer bij Spui. Een vast punt in de marathon. Al 2 edities hier geen hardlopers in de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Het is voor ons als organisatie toch dubbel pech. En voor de deelnemers natuurlijk ook dubbel pech. Die deelnemers wilden ook liefst met z'n allen gewoon een leuke marathon lopen en een leuk weekend beleven. De Marathon Zeeuws-Vlaanderen is met bijna 1500 deelnemers op de verschillende onderdelen een groot evenement. 2 keer ging het dus niet door. 2 keer alle inspanningen voor niets. En dus moest voorzitter Arnold Boonman uit Hulst even peilen hoe de stemming is in zijn organisatie. Het allerbelangrijkste is proberen de mensen rondom je enthousiast te houden. Enthousiast te houden voor de loopsport aan zich. Als organisatie proberen we dat zo goed mogelijk de club bij elkaar te houden. En dat lukt gelukkig goed. Er zijn geen weglopers. De organisatie blijft gewoon zoals de organisatie vorig jaar ook was. En dat is eigenlijk heel leuk. En we hebben dat commitment gewoon gepeild in een teamsmeeting. Allemaal even de koppen bij elkaar steken en ook even gewoon serieus praten van jongens, hoe gaan we nu verder? Eerste prioriteit is om volgend jaar in april weer een evenement te organiseren zoals men dat in Zeeuws-Vlaanderen gewend is. Dus met een wedstrijdmarathon en ook een wandelmarathon. We zijn nog niet aan andere dingen aan het denken. We zijn ook nog niet aan andere side-events ook zo aan het denken. We willen eerst de organisatie en het event weer neerzetten op de manier zoals het van ons gewoon zijn. En eigenlijk, dit is voor ons het terug naar het nieuwe normaal. En het komt goed met die Marathon Zeeuws-Vlaanderen? Het komt zeker goed. Het komt zeker goed.
Nou, in ieder geval een positief geluid. Ik praat erover verder met Stefan Nijpjes. Die staat bij Hulst, een belangrijke plaats voor de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Stefan, de Kustmarathon, een andere grote marathon, heeft al besloten dat mocht de echte editie niet doorgaan, dat ze dan een virtuele editie gaan houden. Was dat ook geen optie geweest voor de marathon van Zeeuws-Vlaanderen? Nee, daar hebben ze eigenlijk geen moment over gedacht. Want ja, je zou natuurlijk kunnen zeggen van we stellen die echte route bijvoorbeeld een week open. Zodat iedereen zijn of haar tijd een keertje kan neerzetten. Maar er zitten een paar gevaarlijke oversteekplaatsen in die route. Dus toen hebben ze eigenlijk al gelijk gezegd van daar gaan we niet aan beginnen. Oké, nou dat is dus duidelijk. En het verplaatsen naar het najaar als alles weer een beetje terug naar het normaal zou gaan, was ook geen optie? Nee, ook daarvan hebben ze gezegd van dat gaan we niet doen. En dat komt omdat er heel veel concurrentie is van andere marathons in het najaar. Bijvoorbeeld de marathon van Amsterdam wordt gelopen, de marathon van Eindhoven en natuurlijk in eigen regio de Kustmarathon. En ook de marathon van Rotterdam is verplaatst van het voorjaar, want die wordt altijd ook rond deze tijd in april gelopen, ook naar oktober. Dus ja, dat zou betekenen dat er gewoon echt heel veel concurrentie is. Ja, en dat betekent dus ook geen marathon van Zeeuws-Vlaanderen dit jaar. Nee, niet in het echt. Maar ja, je zou hem ook toch wel kunnen lopen, maar dan op een andere plek. Ik zal het uitleggen. Er is een Go-Runa-circuit. Dat is een reeks virtuele wedstrijden waarin atleten korte afstanden kunnen lopen, maar ook langere afstanden. Bijvoorbeeld een halve marathon en een marathon. En hier bijvoorbeeld in natuurgebied Groot Eiland, vlakbij Hulst, is een route uitgezet van 8,4 kilometer. En daar kunnen atleten tot en met 2 mei een marathon lopen. Dat wil zeggen, ze lopen 5 rondjes van 8,4 kilometer. En dat betekent dan bij elkaar opgeteld dat ze een marathon gelopen hebben. En daar wordt best wel wat gebruik van gemaakt. Want morgen bijvoorbeeld, op de dag dat de echte marathon eigenlijk gelopen zou worden, zijn er hier ook wel wat atleten die morgenochtend aan hun marathon gaan beginnen. Bijvoorbeeld Erwin Harmens doet mee uit Middelburg, de 3-voudig winnaar van de echte marathon. Ja, laten we de ogen dan alvast richten op 2022. Is er al een datum geprikt? Ja, die is er zeker, want daar gaan ze zich volledig op richten wat betreft de echte marathon van Zeeuws-Vlaanderen. En die wordt dan gehouden in het weekend van zaterdag 23 en zondag 24 april. Stefan, dankjewel. Het begon koud, maar helder, maar gedurende de dag warmde het toch nog even op en dreven er wat stapelwolken over. Morgen eenzelfde weertype als vandaag, met maximumtemperaturen van tussen de 10 en 13 graden. Zondag wel iets meer bewolking, maar dan wel weer minder wind. En dan nog even dit, want als u met de auto op pad gaat dit weekend, moet u rekening houden met werkzaamheden en vertragingen. Die kunnen oplopen tot een uur. Want zowel de Oosterscheldekering als knooppunt Markizaat bij Bergen op Zoom zijn dit weekend dicht. Verkeer van en naar Schouwen-Duiveland moet omrijden via de Zeelandbrug. En voor verkeer via de A58 bij Rilland zijn verschillende andere omleidingsroutes ingesteld. Maar meer informatie hierover is te vinden in onze app of op onze site. En tot zover ook de huishoudelijke mededelingen voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.